Het is het jaar 2024. In deze tijd draait alles om perfect zijn. Een perfect leven met perfecte kinderen en een perfecte carrière. En vooral, iedereen wil haar perfect uitzien. Oh my god, moet je haar linker pinknagel zien? Echt, die nagellak is zo mislukt. Ik wou zo graag omdat ik ook zo'n perfect kapsel had als Pelle of Ronaldo. Oh, dat haar wil ik ook. Dat ga ik volgende week uit laten printen. Maar dit haar moet ik nog wel even laten verven, denk ik. Ja, daar heb je veel te licht haar voor. Perfect omhaal. Wow, cool. Ah, kijk, ik zie net op mijn weight-app dat ik 15 gram aan ben gekomen. Ik moet snel gaan. Doei, ga sporten. Hier kijken, hij heeft zijn oorlel laten corrigeren bij de dokter. Oh, nu je het zegt, ik moet nodig naar de dokter. Eigenlijk moet hij niet naar de dokter, maar heeft hij een afspraak met zijn vrouw bij de babyfabriek. Goedendag. Oh, goedendag. Wat is jullie naam? Van Noord. Jullie kwamen toch kijken of jullie kinderen konden krijgen? Ja. Ik zal even kijken. Ah, ik zie het al. Helaas heb ik slecht nieuws voor jullie. Jullie kunnen geen kinderen krijgen. Maar ik heb ook goed nieuws. Jullie kunnen naar het adoptiecentrum. En dan kunnen jullie daar voor een bijzonder en mooi kind een kind uitzoeken. Dankjewel. Dank u wel. Fijne dag nog. Doeg. Ja, fijne dag. Nou, dat ging eigenlijk wel goed. Ja. Nu hoef jij niet zo dikker te worden en die baby die de hele tijd huilt en schoonlaar moet. Nee. Zo'n buik, dat zou ik echt niet volhouden. Nee. Op naar het adoptiecentrum. En dan dat we dus hadden gaan. Hallo. Hallo. Nou, we hebben hier een waardebon vanuit kinderfabriek. Wij konden daar helaas geen kinderen krijgen, dus toen hebben wij een waardebon gekregen om hier een kind te kunnen halen. Oh, wat leuk. Dan kom ik zo meteen. Kom er maar even mee dan. Dan kunnen we uw kinderen laten zien. Hier hebben we onze donkerblonde meisje. Zij is naast mooi ook slim. Ja, deze heeft een IQ van 105 en deze van 95, dus... Als ik jou zou zijn, dan zou ik deze nemen. Oké. Intussen komen er nog twee mensen aan bij het adoptiecentrum. Hallo? Er is niemand om ons te helpen. Laten we maar in de wachtkamer gaan zitten. Ja, goed idee. Spelen ze ook een muziekinstrument, viool of piano? Ja, deze speelt viool. En deze piano, deze cello, die gitaar en die zingt. Ze komen er maar niet uit. Moeilijk, maar ze zien er allemaal zo leuk uit. De andere bezoekers worden ongeduldig. Ja, het duurt nog wel heel erg lang. Ja, klopt. Zullen we even rondkijken? Ja, goed idee. Kom. Welke moeten we nou nemen? We nemen u anders wel even mee naar onze jongensafdeling. Oké. Dit zijn onze donkerblonde jongen. Dat was uw voorkeur, toch? Ja, dat klopt. Wij zijn zelf ook donkerblond. Zijn ze eigenlijk ook sportief? Ja, ze zijn allemaal heel sportief. Volgens mij zitten ze allemaal op voetbal. En lusten ze alles? Ja, ze lusten heel erg veel. Oké, mooi. Verderop in de keuken van het adoptiecentrum. Zag je dat? En waren we weer perfecte kinderen meegenomen. Zoals altijd. Ja, dat is altijd zo. Het stel heeft eindelijk een keuze gemaakt. We zijn eruit. We nemen een jongen en een meisje. Oké, wat leuk. De twee vrouwen ontdekken de keuken. Hé, wat doen die kinderen daar? Wat doen jullie hier? We zijn maar aan het werk gezet. Want we zijn niet perfect. Nee, niemand wil ons adopteren. Waarom dan niet? Ja, want ik heb slechte ogen en ik ben arm. En ik heb sproeten. En ik ben een nerd. Ik ben een beugel, Bertie. En ik heb sproeten en een bril en ik ben een nerd. Oftewel, we zijn gewoon niet perfect. We krijgen zo nooit ouders.
Nou. Veel plezier met uw aankomst. Ja. Dankjewel. Bedankt. Doeg. Stop, stop. Dit is belachelijk. Jullie zijn net zo mooi als alle andere kinderen. Sowieso, jullie verdienen ook ouders. Hé, hey, zag jij wat er aan de hand zit? De afdeling van de niet-perfecte kinderen? Nee, hoezo? Ik hoor allemaal geen huil. Wat is hier aan de hand? Het is toch belachelijk dat je deze kinderen hier opgesloten houdt? Zij hebben ook recht op liefde en zorg. Inderdaad. Weet je wat? We adopteren ze alle vijf. Oké, dan. Dan mogen jullie ze allemaal. Goed idee. En zo krijgen de niet-perfecte kinderen toch een perfecte jeugd met voldoende liefde en zorg van twee perfecte ouders.